Oh, joh, maar ook in maanden, hè, met z'n vier. Je begint met kleine. Ja, sneller, hier. Gaan. Hup, glij in. Hup, daarin, Benino, sneller. Sneller, man. Nou, je kan nog veel sneller, daarin. Kom op, sneller, gaan. Hup, bij kleine, gaan. Sneller. Hup, hier, kom. Alles geven. Hup, snel naar de grond, nu al. Hup, weer daar, bij kleine, gaan. Kom maar. Nino, goed op de bal. Benino, kom maar. Laatste drie, zet aan. Goed zo, 2 handen naar de bal, maar anders maken we er 4 van. Sneller. Kom op. Hup, bij kleine. Ene laatste bij kleine. Gaan. Niet doen. Nino nog eentje. Gaan. Laatste bij mij. Kom maar. Gaan. Hup, pak hem dan. Die zweet nog niet eens. Nou, dat gaan we nog 4 keer doen. Nee! Kom, pak, we gaan aan de avond. Toernooitje gaan we.